Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, Brananga, jouw Debaka Cultuur TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. En als we in Rotterdam zijn, dan praten we gezellig met de mensen. En hoe gaat het met u? Ja, goed hoor. Gaat goed. En wat is uw naam? Robbie. Robbie in Nederland. Robbie, hoe lang woon je in Nederland? 51 jaar woon ik alleen in 51 jaar. 51 jaar. En wat vind je van Nederland? Ja, kijk, toen was ik hier, hè. Toen was ik 16, 17 jaar hier in Nederland. Ja. Kijk, dat vind ik wel goed om in Nederland, maar kijk, ik ben al hier, ik ben gewend hier, hè. Ik was hier in 1916, 25 was ik hier, hè. Voor 16 jaar. En nu ben ik hier gebleven, hè. En de familie van mijn vaderkant, mijn moederkant is allemaal hier. Allemaal. Hier, hè. Iedereen is hier. Ja, iedereen is hier. Hè. Mijn broers en zus ook allemaal hier. Hè. Maar af en toe ga ik wel in Suriname. Ja. Je gaat wel eens naar Suriname. Wat vind je van Suriname ook? Het beleid? Ja, ik wil dat Suriname maar in de kolonie is. Het moet goed zijn daar. Hè. Ja? Kijk, voor de ouderen, ziekenhuis, apothekers, die dingen moeten goed daar komen. Allemaal, voor die mensen. Hè. Dat wordt niet pinaren daar. Ja? Kijk, wie zit daar? Dat gaat niet om. Maar in de economisch moet goed zijn daar. Ja. Dat gaat om mij. Ja, daar gaat het om, dat de mensen het goed hebben. Ja, dat moet goed hebben, mensen daar. Ja. Maar je zou denken, 600.000 mensen wonen daar. En Suriname is rijk aan grondstoffen. Ja, maar dat is het, dat begrijp ik niet. Hè. Ja, als er een paar miljoenen was, dat was anders. Hè. 650 mensen. Ja, toch, ik denk van mezelf, hè. Hoe kan het nou? Hè? Ja? Maar volg je de ontwikkeling? Kijk je naar televisie? Wat volg je op Suriname? Hoe weet je hoe het gaat in Suriname? Kijk je ergens naar nieuws of wat kranten? Nee, dat niet. Hoe weet jij? Af en toe kijk ik op de TikTok. Hoor. Hè? Op TikTok, bijvoorbeeld Cultuur TV, kan je het zien? TikTok. Dat is af en toe zie ik, kijk, dat niet goed gaat. Staat veel op beloof. Ja, er is iets misgegaan. Ja. Dat gebeurt er wel. Hè. Ja. Je belooft je, maar ja, je kan niet 1, 2, 3 gelijk alles komen. Dat kan niet. Nee, dus rustig aan, kijken hoe het gaat en dat het beter moet gaan. Hé, maar je woont in Rotterdam hier en we zijn hier aan de Pretorialaan. En jij woont hier in de buurt? Nee, ik woon in Zevenkamp. Zevenkamp, en wat brengt jou hier? Ik was in de markt. Ja, hier hebben we een leuke markt, maar hier hebben we ook een mooie station waar je kleding kan kopen. Dat is altijd de langste, dat zie ik ook. Maar hier heb ik een dakbusting van Hindustan hier om de hoek. Daar ga ik altijd. Elke woensdag ga ik daar. Elke woensdag, maar hier heb je ook grote maten kleding. Ik was vorige week lang, dus ik zeg, dat was het niet. Hè? Ja, ja. Nu kan je kleding kopen hier. Nee, van mij, maar het is goed om het te weten. Ja, dat heb ik gezien. Vorige week heb ik gezien, toen was ik langs. Dat heb ik gezien, ja. Nou, dus mensen die grote maten nodig hebben, kunnen vlak hier zijn aan de Pretorialaan natuurlijk. En dan kan je mooie grote maten halen, mooie moderne kleding. En dat allemaal hier in Rotterdam. Hé, maar wil je nog mensen de groeten doen daar in Suriname? Ja, iedereen groetjes van mij, ja. Laat het goed gaat allemaal daar. Ja. Hey, dankjewel. Thank you. Oké, fijne dag. Ja mensen, je ziet het hier in Rotterdam natuurlijk altijd leuk om mensen te zien. Dag meneer, wat is uw naam? Sjaak. Dag Sjaak, hoe gaat het met Sjaak? Nou, redelijk wel, naar mijn leeftijd. Uw leeftijd, dan mag ik zo vrij zijn om te vragen naar uw leeftijd? 84. Nou, u ziet er goed uit. En u bent lekker hier bezig aan een kippetje te eten? Ja, ik liep lekker naar buiten. Ik ben een beetje goed bewegen elke dag. Ik heb mijn heup gebroken. Dat is al een tijdje geleden, maar dat moet toch steeds revalideren. En dan moet je elke dag toch wel in beweging zijn. 84 jaar, u heeft uw heup gebroken. Hoe komt dat u bent gevallen? Ja, met de fiets gevallen. Met de fiets. Maar u bent wel bezig. Ja, tuurlijk. Ik ben gek op fietsen geweest, maar het mocht niet meer. Ik heb een beetje neuropathie in de benen. En dan kreeg ik dat er nog bij. En toen als ik lang gefietst, stapte ik af. Voelde ik geen grond en dan klapte ik zo ondersteboven op mijn heup. En de ambulance kwam erbij? Ja, moest direct naar het ziekenhuis en direct operatie. Operatie nog wel? En 4 weken in de verzorging. Wat? En hoe lang geleden is dat? Dat is nu 4 maanden geleden. Nou, je ziet er goed uit. Ja. Geen pijnklachten meer?
Nee, van die wond nog geen pijnklachten gehad. Maar wel die benen, dat dit nog niet functioneert. Weet je, de spieren van de been. Maar pijn zelf van de wond nooit gehad. Geweldig, geweldig, geweldig. U bent hier in Rotterdam lekker een kippetje aan het eten. Rotterdam, hoe was het vroeger, hoe is het nu? Nou, ik vind het nu wel gezelliger. Nu gezelliger? Multicultureel, ik mocht dat wel. Ja, gezellig hè? Je kunt een kippetje eten, maar je kunt ook een lekker Surinaamse portie halen. Ja, dat bedoel ik, het is uitgebreid allemaal. Gezellig hè? Een beetje afgezaagd en de Hollanders zat als je stond te lullen, weet ik veel wat. Nou kun je een beetje meer je blik verruimen. Gezellig, we moeten elkaar verdragen gewoon. Ja, dat bedoel ik. Toch? En als ik kijk naar, even kijken, de pensioenen, er komt een nieuwe regering. Heeft u dat ook een beetje gevolgd? Ja. Nou, dat is niet, ik ben er niet gek op die nieuwe regering. Want Jan met de pet die wordt niet in acht genomen. Het gaat alleen voor het kapitalisme die nou bevoordeeld worden. En, De WW gaat achteruit. De zorg wordt teruggeschroefd. En nou hoorde ik vanochtend nog wat. Nou, het is verschrikkelijk. Maar, het is verschrikkelijk, waar gaan we naartoe? ja, dat bedoel ik. En weet je wat ik naar kijk? Hoe oud was u toen u met pensioen ging? Ik 55. 55! Vervroegd mijn pensioen. En nu willen ze het bijna 72 brengen. Ja, dat kent toch niemand volhouden. Ik heb vol continu gewerkt. Dus 7 dagen achter elkaar, dan ben ik een paar dagen vrij. En we werken en al die jaren, 30, 40 jaar. En dan kan je dat niet volhouden tot je 70, 72 jaar. Het was wel moeilijk op tot je 5, want ik was blij dat ik weg moest vroegtijdig. Want dat had ik echt niet volgehouden. Maar wie bedenkt dit? Die mensen die dit bedenken, ze hebben toch ook kinderen? Ja, maar die mensen die hebben zelf nooit gewerkt. Die zijn allemaal hebben gestudeerd. Ze zitten er gewoon te bedenken. Ze hebben tot de 25 of 26 op school gezeten, gestudeerd en nog even gestudeerd. En dan zijn ze gelijk, maar ze weten van de buitenwereld weten ze helemaal niets. En ze doen maar. Ja, maar we hebben ook geen alternatief op de stem. Wat moet ik nou voor alternatief stemmen? Nou, wilde stel ik nooit voor zo'n leven dagen op stemmen. En gelukkig maar dat er dan mensen zijn die... Ja, 21, dat is ook helemaal niks voor mij. En als u gaat stemmen, dan weet u wel op wie u gaat stemmen. Nu weet ik het even niet hoor. Ik vind het leuk om met u te praten. Het is altijd fijn om met mensen te praten. Heeft u nog iets wat u zegt, hey, dat wil ik even zeggen nog? Nou, nee, ik ben wel wat tevreden. En, Ik ben verder tevreden. ik geniet of het leven zo lang nog komt. Ik ga nu niet langer ophouden, want het is koud. Het kippetje wordt koud. Dus geniet er verder van. Nog een biertje drinken. Zo. Lekker een biertje. Even spoelen daar zo. Ja, inderdaad, lekker daar spoelen. Het biertje hoort erbij. Nou, geniet ervan, hè. En dat het u nog zo lang mogelijk mag blijven leven en tussen ons mag blijven, ja? Oké, en veel succes met jullie programma in Suriname. Ja, dankjewel, hè. Nou, succes. Hoi, geniet ervan. Ja, mensen, je ziet het. We zijn hier op de markt in Pretoria-laan. Markt Zuid, kan je zeggen. En hier kun je mooi mensen ontmoeten. Lekker met de mensen babbelen. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Alles goed, waar komt u vandaan? Van Sint Maarten. Sint Maarten, ook een mooi eiland natuurlijk. En u bent vandaag lekker op stap? Ja, ik ben lekker op stap. Ik hou van Nederland. Ik ben altijd hier. Ik hou van de sneeuw, je weet toch? Houdt van de sneeuw. Oh, iedereen van Sint Maarten. Kijk. Nou, dat is mooi. Nou, groetjes aan iedereen hoor. Ja, en nog één vraagje. En wat vindt u van Nederland? Nou, ik vind... Want er komen nieuwe wetten, nieuwe regels, een nieuwe regering. Nou, ze kunnen komen met wat wet ze willen. Ik blijf van Nederland houden. En dat is het. Ja, Kort maar krachtig. ja. Langer werken. Ja, lange werken. 72 jaar. Nou, hallo, nee, ik ben al 60 jaar. Nou, Dus dat hoe al lang moet jij nog werken? nou, maakt niet uit. Ik hou van werken. Oké, dat maakt niet uit. Al word je tot 80 gaan, je gaat ervoor. Ik ga door. Dat is goed. Maar je moet meer gaan betalen ook voor de ziektekosten en dat soort dingen. Maakt niet. Gezenig voor Holland. Holland heeft ons en wij hebben hun. Geweldig. Nou, ik wens je een fijne dag. Ja, jou schatje. Geniet ervan, hè? Ja, doeg. Ja, mensen, we zijn hier op de markt en het is altijd leuk om mensen te ontmoeten hier. En de gang van zaken hier in Nederland, want ook in Nederland is die gulden misschien een daalder waard. Maar er komen meer regels. Meneer, hoe gaat het met u? En met mij gaat het goed. Wat is uw naam? Harms Rubio. En waar bent u geboren? Ik ben op Aruba geboren. En hoe lang woont u in Nederland? Ik woon sinds de jaren 1980 hier in Nederland. En hoe was het vroeger en hoe is het nu? Vroeger was het beter dan nu. Beter. Maar ja, dat komt door mensen die zelf hebben ideeën en aan andere mensen gegeven dat dingen duur maken. En de kabinet die draait elke keer vals en die valt en die
die toppapoeer. En iedereen maakt regels, nieuwe regels, nieuwe regels, nieuwe regels. Maar die regels worden strenger, lijkt het. Die nieuwe regels worden strenger en duurder. Kijk, je loopt op de markt. Alles is verdomme fucking duur tegenwoordig. Waar moeten de mensen naartoe? Soms kan je de mensen vragen, als je wat, zit er goud daar in die bananen dat het zo duur is geworden? Weet je? En je kan het zien, weet je. Vroeger kan je er lekker op de markt gaan kopen, maar tegenwoordig als je goed kijkt, markt is dus bijna dezelfde als in de winkel. Maar de mensen realiseren dat niet. Ja, want ze maken alles zo duur. Want je ziet de mensen die het al niet... Die mensen hebben het al niet zo breed. Kijk, als alles zo duur wordt, dan moeten ook de centjes een beetje omhoog gaan. Weet je? Maar dat doen ze niet, want het wordt minder. De geld in een zak zetten, dan aan de mensen doorgeven. En nu dat ze willen bij 70 tot 72. 72. Ik vind dat schandalig. Ik moet de Rotterdammers, ja, moeten jullie allemaal voorstemmen dat het niet zo door moet gaan. Heeft u gestemd? Ik stem voor niemand en nooit. Omdat je stemt, als je voor hun stemt, vraag je voor bijvoorbeeld om hem de macht te geven om hun kracht, een kans te krijgen. Maar hey, vriend, zodra je je kans krijgt, vergeet je me. En je hebt je punten gekregen dat je de macht krijgt. En hoe zit dat mee? Wat ik heb voorgevraagd. Iedereen blijft achter en niemand durft niks te zeggen. Want ik durf te zeggen, Rotterdammers, begin wat aan te doen. Omdat dit is fuck up. Niemand kan zo doorgaan. Jullie zien het zelf. Ik hoef jullie niet te vertellen hoe het gaat. Kijk maar uit. Praat met de regering hoe het is. Het kan niet zo doorgaan. Ja, zo is het eigenlijk. Maar het is waar, want weet je wat, ik praat met veel mensen. Weet je wat die mensen me zeiden? Vroeger konden ze hun auto voor de deur parkeren. Nu moeten ze betalen als ze hun auto voor de deur zetten. En het is bijna 6 euro sommige plekken. Ja, dat is schandalig. Kijk, waar willen die mensen naartoe? Je betaalt zoveel huur, je betaalt zoveel fucking belasting. En je moet je fucking betalen om boodschappen te doen ook. Ik vind dat fucking schandalig. Hey, sorry voor de verkeerde woorden dat ik zeg, maar het is zomaar eenmaal. Weet je, waarom moet je betalen? Kijk in Amsterdam. Je kan, kijk, ik kom van Hoofdvliet. Hoofdvliet hoef je niet te betalen. Maar iedere mens van Spijkenisse komt naar Hoofdvliet om boodschappen te doen. Of naar een markt te doen. De markt is niet zo groot, weet je. Dan komen ze er alleen maar voor die reden. Als je hier parkeert, hier moet je ook al betalen. Ja, en als je niet goed kijkt, je hebt het druk, je bent een paar minuutjes. Dan zit die honden aan de dingen te kijken. Hoe laat je bent, gaan ze gelijk aan het schrijven voor die boete. Ja? Ga maar fucker wat anders doen, man. Ik ben boos, zie ik. Ja, zeker. Met bepaalde punten ben ik wel boos, weet je. Maar wat gaat wel goed dan? Laten we dat ook vragen. Wel, kijk, de goedheid van de mensen hier is... Kijk hoeveel verschillende rassen mensen hier rondlopen, weet je. Iedereen is welkom in mijn hart, weet je. Iedereen moet leven. Ja? Niemand is tegen elkaar. Weet je, die mensen die racisten zijn, dat is hun brakje. Ik ben racist voor niemand. Laten we zo zeggen, ik ben alle soorten allergieën. Vandaag wil ik varken eten, morgen wil ik koe eten, overmorgen wil ik kip eten. Weet je, zulke dingen, weet je. Ik moet variëren naar mijn eten, weet je. En ik moet kijken hoe goed het is. Bij die mensen moet je leren omgaan. Omdat, kijk, dat zijn die mensen, kijk. En de meeste van de mensen dat je hier ziet, dat zijn buitenlanden. Die brengen mensen het goedheid om hun proberen een beetje boodschap te kunnen doen. Omdat in de markt tegenwoordig is er helemaal niet zo, bijvoorbeeld in de winkels is er niet meer dan. Heel moeilijk geworden. Vroeger met 25 kan je zoveel boodschappen doen. Tegenwoordig met 25 één of 2 dingen kan je krijgen. Het wordt heel moeilijk, Gaat u wel terug naar Aruba af en toe? Ik ben 15, 16 jaar niet meer geweest, sinds de overleden van mijn moeder. Dat was de laatste keer dat ik ben geweest. Maar ik kijk wel beter om terug te gaan een beetje. Voor vakantie. Voor vakantie. En hoe is de tickets? Is dat ook duur? Want naar Suriname vliegen is duur. Ja, de tickets sommige keer duur. Kijk, ze willen hier hoge seizoen, lage seizoen. Maar daar is altijd hoge seizoen. Ja? Altijd hoogseizoen. Van januari tot december heb je zondag. Dat is het hoogseizoen. Altijd één prijs. Maar sommige keer een paar dagen heb je regen en dit, maar constant zon, niks anders. En toch zitten we hier. Dat komt door, als je jong bent en zo en je hebt geen andere dingen te doen. En weet je, dat is gewoon een plekje, kleine plekje van vroeger word je gewoon... Het hak je aan om criminaliteit gewoon. Dat is de enige manier waar jij je geld aan kan brengen. Weet je, een beetje... Dus we hebben het toch een beetje beter in Nederland. Ja, oké, een beetje beter. Weet je,
zomaar niet van zeggen, ik zeg het hier achter. Kijk, dat ding is, je had er geen andere weg. Er is niks anders te doen. Om dat te doen om je geld aan te komen, weet je. Dat je eten en je ouders kan bijgeven, weet je. Oké, we weten dat alles wordt duurder. Er komt een nieuwe regering. Ziektekosten gaat omhoog in plaats van omlaag. Dus het wordt duurder. Maar goed, dus we moeten beter op onze centjes gaan letten straks. Dus we moeten, hè? Ja. En de nieuwe regering die is bij willen gaan komen, die willen nog duurder maken. Dus we hebben... We moeten even gaan denken met zijn paar collega's. We moeten goed gaan nadenken wat ze doen. Goed, we gaan u bedanken. Heeft u nog mensen? Wat het is, de mensen hier in Nederland, die blijven slikken voor alles. In plaats dat ze fucking met elkaar gaan staan, ja, om het door te krijgen, weet je. Maar zo gaat het niet. Uw boodschap is duidelijk, we hebben het gehoord. U krijgt de gelegenheid. Wilt u nog iemand de speciale groeten doen? Groetje naar iedereen die luistert. Zo moet het gaan in Nederland. Rotterdam moet bij zijn en met alles wordt duur. En dat gaat niet goed zo. Mensen moeten door blijven staan en tegen gaan werken met die duurheid. 72 fucking jaar om te gaan werken om een pensioen te krijgen. Hé, ze kan lekker bij de tering krijgen. Dankjewel. Dankjewel. Nou, een fijne dag en tot ziens. Ja mensen, u ziet het hier ook Afrikaanderplein. Dan kan je lekker alle je dingen aan trua meshija so terblad, aan trua so propo boulanger, amsoy, alles wat sande jaf kisi brada. Dus heb je wat nodig? Afrikaanderplein, ze zijn er. Dus zeg maar, tide Tamara wegen strego morovara. En dan, leg je hali boodschappen. Bananen, je want me shoot hier heri. Wil je nog iets lekkers hebben? Nou, lekker, vlak hier je kotekisani. En je weet het, op de markt is je daalder een gulden waard. Ja toch? En gezelligheid hier, madame net, alles wat sandef kisi ja. Zelf manja, mango, manja, alles wat sandef ja kisi. Dus, kom gezellig en neem je ding. Ja? Mooi zo. Hans Dollard. Hans Dollar. Hans Dollard. En waar is Hans Dollar geboren? Ik ben de eerste boer. Mijn ma is blank. Alleen ik ben de zwartste en de stoutste van allemaal. Maar mijn hele familie, al mijn kinderen zijn rijk. Goed zo, dat is mooi. En eet je gezond? Mijn moeder is Aruak, de eerste moeder van Suriname. Aruak Indian. Geweldig, dat is mooi. En je bent hier in Nederland, eet je ook gezond, lekker groenten? Nee, de Heer is groot. De Heer is groot. Nou, succes daarmee. Nee, dit is vers. Mensen moeten eten, gezond eten. Goed zo. En dat is, mensen zijn gierig om eten te kopen. Oké, mooi. Geweldig. Voedselbank moeten ze gaan. En Maar goed. eten, dan gaan ze goedkoop dood. Vers hier op de markt. Op de markt is je gulden daalder waard. En dan kan je vers eten. Verse groenten. Kom halen. Het is hier. God zegen jullie. Dankjewel, God zegen je toe. Ja, maar dan jou de Baga Cultuur TV speciaal voor jou hier Rotterdam Zuid, de Afrikaanderplein. En natuurlijk, dat maakt niet uit waar we zijn. En voor Sjoefstralamanda is het altijd lekker voor een praatje, hè? Dag meneer, wat is uw naam? Goedemiddag, mijn naam is Jurgen Cairo. Ik woon in Rotterdam natuurlijk, Aartje Zuid. En ik kom jullie tegen en het lijkt me wel leuk om even een babbeltje te houden. Geweldig. Daar houden we van. Lekker een babbeltje vooral met onze Sranamangs. En hoe lang ben je in Nederland? Nou, ik ben hier geboren, eerlijk gezegd. Je bent hier geboren. En wat doe je zo dagelijks? Nou, ik werk keihard. Ik werk voor de PostNL natuurlijk. En ik ben een muzikant. Muziek en wat doe je? Ik ben een zanger. Ja, als jullie kijken, iedereen die kent me wel. A.k.a. Jogo. Heb in 010 Kawina Band gespeeld. En nu zijn we met iets nieuws bezig. De band heeft nog geen naam, maar er komt succes in. Dus dat is het zo'n beetje. Geweldig, maar heel leuk. En daar houden we van. Maar het leven in Rotterdam, het leven in Nederland, dingen veranderen. Hè? Wat vind je ervan, nieuwe regering zo meteen? Ik moet eerlijk zijn, volgende week word ik 45 jaar. Dus dat wil zeggen dat ik al 45 jaar hier in Rotterdam, Rotjeknor, de stad to be, de state to be. Ja? Ja, dat wel. Maar inderdaad, alles is een beetje aan het veranderen. En ik heb het niet meer over
Over mijn tijd natuurlijk, want ja, ik word ouder natuurlijk, maar voor de jeugd vind ik het zo erg worden. De jeugd is ook een beetje aan het veranderen hier in Rotterdam door de staat en wat er allemaal gebeurt. Hè. En dat vind ik een beetje jammer. Je werkt hard, je werkt bij de PostNL, zeg maar. En dan moet je straks misschien werken tot je 72 of hoe oud? Ja, tot de 72, kijk, dat is ook niet zo wat ik bedoel. Dat kan toch niet? Je kan niet werken tot 72. Wij moeten ook gewoon een beetje kunnen genieten van onze tijd. Maar, en dat bedoel ik voor de jeugd, is het echt vervelend. Want als ik tot 72 moet gaan werken, dan wat gaat de jeugd straks mijn kinderen moeten doen wanneer u mijn leeftijd kent? Dan misschien wordt het 80 jaar. Ja, ik vind het wel niet kunnen hoor. Weet je wat ik het ergste ook nog wel vind? Vroeger, bij mijn tijd, jeugd, had je plaatsen waar je kon gaan. Weet je wel, voor de jeugd. Je had buurtcentrums, je had organisaties. En ik weet niet of het door hoe wij leven dat een beetje vergaan is. Maar ik vind dat heel jammer. De kinderen weten niet meer waar ze naartoe moeten. Ze gaan op straat hangen en doen heel wat rare dingen. Wat helemaal niet leuk is om te doen. Maar ze doen het om erbij te horen. Ja, je ziet het ook. Vroeger een tijdje had je ballonnen, maar was je weet, Dat soort de lachgas en dat soort dingen. En dat deden wij niet. Wij gingen lekker in het buurtcentrum. Je had Kwaku, je had de Spits. Je had kijk bijvoorbeeld ook Kwaku in Amsterdam. Die tijden waren echt de tijd. Dat waren die mooie tijden, joh. Je gaat de trein pakken om ergens naartoe te gaan en je komt ook gewoon geheel terug. Nu, ja, kijk, ik ben nu ouder. Nu weet ik niet eens of ik mijn kinderen daar naartoe kan brengen. En me afvragen of ze wel heel veilig thuiskomen. Je hoort wat er allemaal gebeurt tegenwoordig. De politiek is zo bezig alleen met de politiek. Money make, money make, money make, money. Maar ze kijken niet meer naar de mensen zelf. Luisteren niet meer. Het is geld, want nu parkeren zelf, mi boy. Alles is hier gewoon om geld. Dan kan je nog voor de deur parkeren. Je gaat een broodje kopen nu. Overal waar je parkeert, heel Rotterdam. En los van dat, als jij dan eventjes verkeerd parkeert, weet je hoeveel duur zo'n boete is? Als je een broodje gaat halen en je... Ik zeg niet dat er geen boetes gemaakt moeten worden of kunnen gemaakt, maar de prijzen die ze ervoor vragen. Ik vind het allemaal veranderen hoor. Dus verschil met vroeger, dan hadden wij een gouden tijd. Hadden wij een gouden tijd, zeker. En ook de ouders voor ons natuurlijk, die hadden echt een super gouden tijd. En dat mis ik een beetje. Maar hoe ben jij in de pokoe beland? Want jij bent hier opgegroeid, je bent hier, hoe is dat gekomen? Mijn ouders, mijn familie, ja, dat zijn allemaal muzikanten natuurlijk. Vooral mijn zalig vader, die was Lloyd Cruden. Oh ja, ik bekende. Ja, dat was onze soulzanger, Lady Killer. Dat was mijn vader en zo ben ik erin gegroeid. En ik ben best wel de zanger van Rotterdam. Dat zeggen ze. Ja, oké, de zanger van Rotterdam, natuurlijk. Maar moest zingen, want doen even toch, want Pimpie. Natuurlijk hoort dat erbij. Ja, dat komt nog wel. Maar ik vind dat de politiek en de staat moet mij kunnen horen. Dat ze een beetje meer bezig moeten houden met wat de mensen willen. Weet je, en niet wat de politiek wil. Weet je, Nederland wordt net als Amerika. Alles wat Amerika doet, willen ze hier in Nederland komen doen. We moeten meer bezig zijn met de kinderen. Meer bezig zijn met de jeugd. Zodat ze een toekomst kunnen bereiken. Maar los van dat, ook de ideeën. Want de jeugd van tegenwoordig hebben de ideeën. Dat ze die dingen naar voren kunnen brengen. En dat het niet altijd om geld. Want je ziet het nu, geld... door het geld gebeuren bepaalde dingen. Diefstal. Het wordt steeds erger. Doordat het geld er eigenlijk niet is voor de jeugd. Weet je? En ik vind dat een beetje jammer. Ik vind dat een beetje echt naar gekeken moet worden. En er moet een verandering in komen. Ik vind dat we weinig staken voor de dingen wat de politiek doet. Ik vind als de politiek iets aan het veranderen is, dan vind ik dat wij gewoon zitten en het gewoon nemen. Net als de 72 jaar willen we gaan werken nu. Niemand staat op, niemand gaat staken. Terwijl als je dat in Frankrijk zou doen, weet je, heel Frankrijk zit gewoon plat. Snap je? Dus ik vind dat wij meer naar dat moeten kijken en we moeten gewoon opstaan nu. Weet je? En dat moeten we doen, want anders gaan we gewoon terug naar Suriname. En wat gaat er gebeuren? Daar zo weggaan?
Ja, want dat mis ik echt verschrikkelijk. Je hebt mooi gesproken, je praat goed, vlotte babbel. We hopelijk dat men je hoort. Hopelijk dat ze ergens zitten te kijken en zeggen, hé, die meneer, wat die man daar zegt. We moeten wakker worden. En ik weet zeker dat je een heleboel nu wakker hebt geschud. Ik hoop het van wel. Ik hoop het van wel. En ik hoop dat jullie wakker worden en een beetje begrijpen dat laten we opstaan met Ubondru Kawang, met z'n allen, vooral ons Surinamers. Ubondru Kawang, met Ugo Taknangadisma, staken. Het is nodig, want het wordt steeds erger. Als we niks zeggen en niks doen, dan gaat het gewoon zo blijven. Van mij mag je vaker in beeld komen bij Culturo TV. En dan kunnen we lekker af en toe babbelen. Want het is nodig. Ik vind het fantastisch dat je gesproken hebt. En we kunnen een vervolg hieraan geven. Om vaker in beeld te komen bij Culturo TV. Oké, bij deze, als jullie mij gehoord hebben en we gaan er met z'n allen wat aan doen, dan krijgen jullie nu een liedje van mij. Geweldig, geweldig mensen. Applaus alvast bij Biggie Nakano, Jeng. Welkom, welkom. Oké. Arking. Asami dudeng adimida koranta jeng. Asami dudeng adimida koranta jeng. Krasi futongo na waleima bi kamili bi no me hati deng. Sami dudeng adimida koranta jeng. Bim. Alsjeblieft. Ja, geweldig. Dan nou hip, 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 hip. Hoeré. Geweldig. Iedereen die me kent weet dat ik zo ben, dus lobby. En binnenkort heb ik weer een bandje. Bestel, huur. Want dat wil ik zeggen, hoe moeten ze je vinden dan? Ze weten me wel te vinden. Ja, Ja, maar- me te vinden, ook met de zingende boodschap. Kunnen jullie me ook opzoeken. Maar ik ben bezig met een nieuwe bandje. Het is nog niet helemaal, we hebben nog geen naam en zo ervoor. Maar als iemand een mooie naam ervoor heeft, halle at me. Jurgen Cairo op Facebook, op TikTok kan je mij vinden. Peace. Zoals lobby. Losse lobby, power, power, power. Ja man, power. Alsjeblieft. En ja, tot de volgende keer. Bye bye. Bye bye. Hé, maar Japs, waar zijn nou wat ik doen? Oh ja, Suriname ook toe. Mijn familie, de familie Cairo, Uncle Sam, de kinderen. Iedereen daar zo in Suriname, big up. En dan Mekong, hè. Mekong binnenkort, Mekong Switu Nanga Misteng. Geweldig. Losse lobby, geweldig, geweldig. En dat allemaal hier in Rotterdam, mensen. Even, ja, brangen staat jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. En nou loopt dat door dan de man vooral de Sramatoshi. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Roy Cairo. Roy Cairo, bekende naam. Ai. Maar ja, met luku fa kondre go, a kondre drai isabi. Mi lo fa kondre drai. Maar want toen maar hebben je tante Jenny isabi. Maar dat mi no lobby. Mi hoop. Alla de man steunen vrouw, met a vrouw chara kondre waka, nek van waka isabi. Dat mi wani. Want je ziet, we gaan go voor zich toch wel. Los aan de go boom. Dus, aan de waka. No, be waka schreef. Isi tanto kidu. Tanto me libis maar rap, o me nip kinengre. Ama rapas anang. Dreti no de next no bede. En dan nou, je ziet dat tante Jenny wan zitten kon. Me kan zitten kon. U hora vrouw bakajeng. Ai. Maar tante Jenny, wat kon doen boom? Ja, mi denk ook doen boom. Want na powering, na de horen bakajeng. Dat je alles aan go relax, rustig. Ja man. Maar if you look even baka in Holland ook toe. Pasan ego abelei no de. In Marokko tanga 72 jaar. Dus dat zijn dat die 5 ego ja no de. Holland. Ano waka. Want je rok man roko tanga 67 jaar. Dene dora leeftijd de. De wan poteng 70. No, acharing was 70. Ja, maar de jongens zijn kon no de toe. Ja, vanaf 40, if je 40 jaar, in Marokko gaat tanga 30 jaar. Ote je kom bij. If je 30 jaar no na 72 jaar euro. Ja toch. No man, no wani toch. No de ook toe if je ziek. Je pai om en 3 zoveel, ook wat 4 zoveel. Alla den sanditi. Uno jong, dat den ontatak in den. De man sang ne voor die furu. Voor man dat to do. Voor man dat moest doen. No man. San kon hebi ala sot sei. Alla fasi. Ja te horen ju alla fasi. Maar dan fasa no go no wat for si ubeka Holland am be shudi. Maar no. Hey. Ino man fen oso.
Ose op prijs. Alazane op prijs. Ja, dir moro stranan dir kotaki en stranan aja. Na sem money je pai. If je gaat winkelen, dan ben je pai toe. Dan met tegen mi bri stranan moro dir moro Holland. If je gaat winkelen, dan ben je pai, no? Maar yo. Maar ja, tante, jij niet doen, dan kan je de prijs ook dadelijk. Ja, wel luku baga trajari so mi denk 2027 daw aben boom. Unaf wakti go mi ti 2028. Oli, tori. Ja, maar 2027 dan mij kom boom ba. Ja, dan wat go to, gualok to, esa like go to. Ala den san dati. Maar hoe lang is dat Holland? 35 jaar. 35 jaar, dus is je ontwikkeling jaar zo. En is je dat, als aan ik kom hoor, Ja, dim kawalan mi mek boom fursan meja. tot Sani. Als ja, voor mi tori concerti. Ik ben shogel voor die tori concerti en mi shogel a concerti. Isabi en no mek er niet van man. Ja toch, ja, maar recht kan niet nou. Ja toch, of vaak je guasen dan. Ala yari. Alla jari, ja man. Yari to lees to lees in wa yari. Ja man, maar teka prijs die ripje zo. Ja, dat de mam doan sanang etu. Tanga nou na de mama monopolie. Ja, de mam doan sanang asan dati wat jong. Amoni sa we pa ja vooral December na 18 nga tu dusun kholu un pai guatra na yo. Trouwens, pai morot die is revi. Iya na. Na afat fade ma se tamang. Mana ja we pa jong. Je gwa Amerika asem en afstand je pai 5 zoveel. Of 5 bati. Mina sa 5 tanga de manja. Luku last mi go book talk. Nou, mij bel me. Hey, ak 50. Dim go, ak kontron 1070. Maar verander. Baka 2 euro. Je weggrap. Met tegen. Dus ama chechi. Baka 2 euro. Dus ama bel me dim doro drape. A prijs oppo. Prijs gualok toe. 1000. Abede ak 50, akon 1070. Jongen, als aan go snel, jongen. Mis heb nog maar begrijp je. Maar de mama moet... Maar na de rijdbureau e orange tu. De rijdbureau fuja. Nee, mij orange nu. Maar ja, we gaan masala, ze nou ulop, ze nou toch. Ja. Wo abif go wat uchafa miri dape. Vanaf mi ja mi no go food press yara. Mi go Parijs, mi go en Spanje, maar Sranang na den drie press dat mi go. Maar if you go aan een baka, you go koeri. Ze nou moro mooi zijn, zij tak te door. Ai de me go ekba. Ai de. Ja, woensdag zij kom me go. Je go. Ze nou is te san zij do. Ze nou moro sweet sa te door ze nang. Tem da na me begin drink one biri. Je wa parbo. Ai. Na me wasangin. Wazi, taki mofo. Da bagada ti da mo gwa para go wasang ade wir watra rape den watra sei loin den kriki rape. Na so wir watra rape. Zo zei bersa ba, zo zei. Ala sei para. Ikango wit pe para ikango. Wat is sweetie? Ai. Wisi gwa derde brug wit pe go. A para watra lom sa ala sei. Para kriki. Moro gribaga. Dat naar de sweet zijn mensen. Ala sei. Ula kriki ala sani. Ja man. Ja man, te je praxe de sani jongen. Gwe no. Maar je na dadelijk je gwe. Mina dan mitei mina ala yar me lusu. Ja man, dat te gwa san dan dat je te kon sweet fatu baka. Olang je tang. Dremung. Ja man. Je gaat niet van pensioen, je gaat niet van pensioen. Mine gof even. Ja, dat met tegen imke niet. Tegen niet dan. Je tegen je na kon je vier dat ai boy. Ida also. Mooi man, dus nou gezondheidszorg moest komen boom, onderwijs moest komen boom. Dat de man zit kom. Maar de man pai, des maar de pai, de onderwijzer. Mi hoop de pai des maar boom. Mek des maar roken, mek des maar vooral de onderwijzer. Ja, dat is man af gwe, vluchten gwe. Stop. Den man na wakti te 2028. No, dus Doen vanaf 3 jaar. Hij 27. dat je gaat dan 3 maanden, dat baka 3 maanden, dat je qua Holland baka, dat je a batterij spang. Ja, na me kon lai me kon afat van me kon te me kon. Wat je kwa tu weer wat tra. Tuurlijk, je kon, je kon. Ala je bigis my fish with kromata puku aisa leba fodo. Ala fish with. Bueno, alles aan is goed. Mensen heeft het gehoord. Hier was je toren takjari hier op de markt Rotterdam Zuid, Afrikaanse plein. Je want to smart op je baro die wat kwam zijn het hè?
Ai dem give me me bare odi nanga famiri, isabi. Dem give me nanga dem famiri me. Oké, mensen, u heeft het gehoord. Hier een gezelligheid. Heeft u ook wat te melden? Kom gezellig bij Cultuur TV Bel. En dan, we zitten kom. U heeft het gehoord. Gezellig hier met meneer Cairo. Hier en die gaat straks binnenkort in Suriname. We wensen hem alvast een prettige reis. En natuurlijk geniet ervan. Tidak senang ya luka film. Praxeru nu. Abong, thank you. Krakti. Lobby. Ja. Ja mensen, dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. Afrikanderplein, dichtbij de Broekenpaleis, grote maten, vergeet het niet. Want daar kan je mooie kleren kopen voor een maatje meer. Maar dit was het weer. Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. Pretorialaan. En dan Afrikanderplein. Hè. En dan komt u gezellig winkelen, markt bezoeken. En ja, lekker goedkoop allemaal. Goed mensen, ik wens jullie een fijne dag natuurlijk. En blijf afgestemd op Cultuur TV speciaal voor jou. En blijf abonneren en blijf doorgeven. Want samen staan we sterk. Thank you voor het kijken en tot de volgende keer. Bye bye. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.